Goedemorgen, Valkenberg. Mag ik ons garde vragen ons de sleuteloverdracht aan te reiken? Ja, die hebben een... die hebben 811. Ja, we gaan beginnen. In deze sleuteloverdracht begeleiden 4 uur door de 11 punten die zich in en rondom het squad Valkenberg afspelen. We gaan niet te lang hobbelen. Dat zou Joep natuurlijk wel doen. 4 altijd korter, één keer tjoek tjoek. En dan beginnen we met ten 11e. Ten 11e is ons allebei opgevallen dat het immer dikster voorkomt dat drugs werden gevangen in ons geulstadje. Toen we juist binnenkomen, stond de burger ons aan op te wachten. Hij heeft zich die planten nu allemaal onder in zijn werkkamer gezet. En we ook even aan ons vragen of hij die dikster water moet geven als normaal. De burger wil namelijk goed advies kunnen geven, aangezien hij vanaf morgen de vestiging van Groenriek in het gemeentehuis wil kunnen openen. Hij gaat daarbij deze planten dan direct verkopen. Over de prijs van plant kan nog worden gekald. Maar hij heeft natuurlijk een vaste prijs vastgesteld voor zijn goede planten, dus de kwaliteit, de vaste prijs, dus wel alles doen. Ten tiende, het centrumplan is geen gemakkelijk onderwerp in Valkenberg. De winkels vlogen in het centrum, of heeft de burger nu toch plannen gekregen om koffieshops te gaan openen in het centrum. Zelfs in van ons hotels, een Burgondisch stadje, is een wietplantage gevonden. Lange tijd hong in dat hotel kamers vrij, maar sinds kort hangt er alleen een beurtje met free witty. Ik loop de stand uit de hand met al die drugs. We hebben namelijk ook vernomen dat de gemeente al informatie heeft opgevraagd bij de gemeente Maastricht. Maar Onno is al door de mangel gevallen met zijn wietpas. Dat wil niet echt lukken, hebben ze ons gezegd. Zo vertelde zijn vriend Albert dat Onno wat extra gaat. Vertelt wat niet ganz waar is. Albert zegt namelijk dat Onno hem al jaren vertelt dat hij Luug aan het eind, of vlieg aan het eind van een tunnel zuurt, terwijl de tunnel pas in 2016 klaar is. Daarom stellen we dat de winkeliers meer ruimte te geven dat ook te kunnen overleven en in zijn lastige tijd. Want Eindhoven Centrum is niks zonder de Valkenbergse ondernemers en we hebben nu weed genoeg. Ten negende. Burger. Wil eens even gaan naar komen alsjeblieft. Want, ik mag u feliciteren. Gisteren was een bijzondere dag voor u. We hebben al erover gekald in de kerk. De tweede Amstermijn is begonnen. We feliciteren onze burger met de start van zijn tweede periode. Hij heeft de sleutel dan wel juist moeten afgeven, maar groot is hij begonnen aan zijn tweede termijn. Ik heb vorige week eens met de burger gekald, weet je nog? Hij vertelde mij dat het geen gemakkelijke beslissing voor hem is geweest. Ik heb hem uitgelachen dat het leven nog eenmaal uit het maken van keuzes bestaat. En heb hem uitgelachen dat hij de oud-meester 2 keuzes heeft. Of de winst, of de verlies in het leven. Het ganse, dat begint namelijk al bij de geboorte met de keus of ze een jong is of een meisje is. Weerst ze een meisje, dan is het goed. Weerst ze een jong, dan hebben ze wel 2 mogelijkheden. Of de krijgen ze een schone kop hoor, of de wil ze ganz vroeg kaal. Krijgen ze een schone kop hoor, ze geluk. Weerst ze ja vroeg kaal, dan hebben ze toch een beetje pech, maar hebben ze wel weer 2 mogelijkheden. Of de winst is niet zo aardig, of de schaam niet dood. Vind ze niet aardig, is er niks aan de hand. Schaam ze niet dood, dan hebben ze door je maar 2 mogelijkheden. Of de wil begraven, of de wil gecremeerd. Wil begraven, dan is het goed. Wil gecremeerd, dan hebben ze weer 2 mogelijkheden. Of die eerste wordt bewaard,
Of die eerste wordt gebruikt een papier van te maken. Eerste bewaard, dan is het gewoon voor de familie. Eerst je gebruik om van papier te maken, dan hebben ze weer twee mogelijkheden. Of de wil gebruiken om schriftpapier van te maken, of de wil gebruiken om wc-papier van te maken. Als je gebruikt schriftpapier, dan is het goed, want hier op de gemeente schrijven ze meer dan genoeg. Als je gebruikt als wc-papier, ja jongens, dan hebben ze weer twee mogelijkheden. Of de kunnen ze op de jaren wc te hangen. Of de kunnen ze op de dames wc te hangen. Kunnen ze op de jaren wc te hangen, dan is ze een gelukkige kerel. Kunnen ze op de dames wc te hangen, dan hebben ze weer twee mogelijkheden. Of de wils van voor gebruiken, of de wils van achter gebruiken. Wil ze van voor gebruik, beste burger, dan is ze een gelukkige jongen. Wil ze van achter gebruik, nou, dan wil ze niet bezien. Ten achtste. Ja. We hebben weer juist de stadssleutel van het Moostervalkenweg mogen ontvangen. De firma merkt de afgelopen vrijdag dat de burger toch een klein beetje nerveus aan het weren is. Ik heb een blokje nodig. Twee van zo'n jong mannetjes die nu het stadje rond regeren, komt er allemaal wel goed. We denken dat weer een schoon voorbeeld zijn wat betreft de aankomende verkiezingen. Verloten worden eens even zien wat regeren is in ons Valkenberg. Bekende begrippen zijn de Groene Poort, het Centrumplan of de Blauwe Zone, waar er niet iedereen achter staat. Daarom willen we door keer bied ik weer met u in opvolging. Want jij weet precies wie dat nu allemaal in zijn werk heeft met deze zone. Nu heeft de burger vrijdag de Blauwe Schuurt aan een plaats aangewezen. Om aan te meren in deze blauwe zone. Alleen zijn we er nog een zwaar in dat je geen kipping meer hebt. En met Schuurt op vast te liggen. Om de gemeente een klein beetje te steunen met de blauwe zone en bepalen van de zone hebben we het geregeld. We hebben kort bijeengezeten met het Blauw Loelecomité. Gewoon bewust markeren waar de blauwe zone gaat beginnen. Boven er 300 liter blauwe wegenverf besteld. Meneer, nog even naar buiten komen alsjeblieft. Omdat we een beetje krap en kiel ziet, willen we de gemeente worden vragen. Hebben ze een klein beetje te komen helpen aanstaande dinsdag om nog even een stuk te komen op de sleutel. Beste burger, je maakt met dit regeren hier in ons stadje kunt dat wel helemaal goed. Maar we toch het meer vertrouwen te geven op weer die boy een extra reservesleutel laten maken. Maart is de maand waarin alle lui in Valkenberg weer mogen gaan stemmen op de gemeenteraad. De verkiezingsborden staan overal opgesteld en worden met foto's van veel verschillende kandidaten volgeplakt. Zo wie gebruikelijk wordt pas na het stemmen bekend wie die zwartste foto heeft gehad. Al betwijfelen we of het nog wat klopt met al die partijen op die foto's. Volgens ons is die ganse verkiezing een pot naad. Zo gaat het CDA BAB foto's laten maken. Als we beter samen bij de poster kunnen staan. En heb je dat plaatje van AB gezien? Dan kun je toch geen mens meer wie zo goed. Het heeft zelfs gebruik van de nieuwe wandelkaart van de VVV. Met al die pielen in verschillende richtingen. Dan zal ik uitleggen wie je dat moet aanpakken. Dat stemmen met al die foto's en de ganse bombarde eromheen, wordt namelijk voor ons een ganz klein beetje gemakkelijker. Ik heb me aangemeld als prins,
Bart heeft zich aangemeld als minister om hier in dit geurstadje te zeggen te hebben. Ons partij, de willen te vielen, heeft graag geen moeite gehad om campagne te overvoeren. Waarom hebben we onze partij het gepresenteerd in de Prinsentempel? Je weet wel wie dat gaat, een Rapke en een Rangske. De vertegenwoordigers van alle Valkenbergspolitieken waren er. We hebben nooit geweten wie veel een eindmenselijk lief gaat als het voor niks is. Onze poster hebben we pas nodig uitroepen opgehangen. Of dat nu een schoon foto was of niet. Concurrentie hebben we niet gehad. Maar nu we het toch over het stemmen hebben. Eigenlijk hebben we allemaal ganz goed weggestemd het afgelopen jaar. Ze worden iedere week mogelijk om te stemmen op de poll van TV Valkenberg. Op de televisie kent ze onderhand wie er overal op stemmen. Of dat nu de beste artiest is, een goede kok of het beste idee van Nederland. Ook lokaal moest overal op gestemd worden. Of de burger wel zou moeten blijven. Wat de beste winkel in Valkenberg is, de gezelligste winkel en wat voor niet allemaal dingen van die geulpoort. De belangrijkste stemming is op dit moment gaande. En daarom willen we weer campagne gaan voeren voor onze Bob. Zodat hij de verkiezing voor vastelovensvier 2014 makkelijk gaat winnen. Aangezien de gemeenteraad weinig rekening houdt met onder andere de grote optocht in het nieuw centrumplan en ook een aantal dingen rondom de vasteloven in Valkenberg, en veel voor de campagne van de verkiezing de vasteloven veel vanzelf opgepakt. Vergoon Bob Veur als regerende jongens van Valkenberg en verwijten zeker dat als dinsdag de uitslag van de verkiezing bekend is, hij de scepter van Oes zal overnemen. Alsjeblieft. Mensen, zoals je allemaal weet, zijn ze allebei lid van de Prinselijke Jonkheid Boete de Poort. Dit jaar heeft de Jonkheid al ganz goed moeten vergaderen, aangezien ze de datum van de mijnenplanting moeten verschuiven naar de laatste zaterdag van de maand april. Daarmee is een Valkenbergse traditie verbroken en schrijft het dan nu al veel eerder recht als wat eigenlijk mag. Hoe wordt ook de locatie van de damplanting nog niet gaan natuurlijk. Toch nog eens Europa komen via de Jonkheid tegen en behoesten die bij ons in de tuin de dam te planten. Dat houden we weer niet in aankomen. Nu kunnen we, als noodoplossing langs deze dam, bij de brandweer onderglijden. Maar we moeten toch via de deur doen binnen. Zo kom ik letjes en laat een van onze activiteiten Mamsting te wachten en te passen. Ik heb eens doen met een serieuze vraag. Hoe geeft u nog zo laat naartoe? Maar leef nu, met die dan, dat is nog allemaal niet zo eenvoudig. Je moet het nu dadelijk. Dan hebben we 2 keer Boete de Poort in Valkenberg. We hebben dan ook 2 dannen opgezet. Maar nu de traditie is verbroken, kennen we natuurlijk wel. En nu traditie in het Valkenbergse leven open. Of moet dat ook over gestemd worden? Nou, wie ten vierde wordt het toch tijd voor de pijls gegeven. Want we willen eens met de hebben over die niks 18-regel. Sinds kort hebben we in Nederland namelijk de regel dat men onder de 18 jaar geen druppel meer mag drinken. We ondersteunen deze gedachte natuurlijk als prinsenminister en vinden het ook dat de jeugd niet veel mag drinken. Op het OI-verbouw hebben we gemerkt dat er streng wordt gecontroleerd op het drinken van alcohol door de jeugd. Zelfs Joep heeft er maar een ponsbandje gegeven. Omdat er een verloop verdient geen limonade meer passeren. We vragen ons af of dit allemaal te ingewikkeld wordt gemaakt. Daarmee willen we niet zeggen dat de jeugd weer mogen drinken, maar we willen het eigenlijk eens even over de manier van aanpakken hebben. Ik heb zelf het schoonste voorbeeld toegezien. Deze Jarly, mijn broer.
Die broertje het juist een jaar mogen drinken en moet nu 1 jaar wachten voordat hij zich eindelijk laat trappen. Of de jeugd daadwerkelijk minder gaat drinken, is nog wel een vraag. Maar wie pakt ze nu zich het aan? We gaan dat wel, ja. Ik denk dat het ganz eenvoudig is. Want als die man vroeger zag dat je het niet mocht doen, dan is dat natuurlijk juist. Maar als die man vroeger tegen die zag dat ze dat moest doen, ja, dan wordt de lol er gauw vanaf. Dus ik denk dat dat een ganz goeie manier is en dat deze vastelovend te gaan aanpakken. Dus ik zou zeggen, Benny, pak de geintje jongen, laat het eens maken. Zo, en nu eens kijken wat er zijn. Joep! Ben veel. Wie de gemeente werken, nou jouw werkje, dat is een ganz bijzonder baan. Terug moest dat ook eens afgevraagd wie dat allemaal gaat met de raadsleden, de tweede termijn van de burger en alle ontwikkelingen die nu gebeurd worden in het centrum van Valkenberg. De burger merkte kort na de start van zijn tweede termijn dat hij steun nodig had en gaat jong volk aangezien en toch al gaat blijft hij dus. Hij heeft daarbij een open vacature geplaatst op TV Valkenberg. Nee, als verkoper wil ze nu omdraaien. Die onder. Maar als ze zien een tijdelijke adviseur. Ik ben naar Martin toegegangen en heb meteen gevraagd. Erkent je een goede adviseur of moet ik mich nog een keer binnenkomen? Martin zegt, waar woester. Ik zoek iemand die betrokken is. Nu wat krank is, veel overhoor ik het maken. Ik heb hem toen meteen gezegd, moet ik met zoeken. Ze zei, laat voor mij eens een tasje koffie drinken. Bij de keukje, want ik weet dat ze juist een koffie leuk is bij mij. Maar zeg ik zo. Geen met melk zoeken als jagerpoeier. Jagerpoeier zet de burger. Ik zeg ja, zeg eens een beetje koffie, nu met mijn stukje niet schief. Aangenomen, sting ik een paar weken later moet de venster te kijken. Ik ga op de werkkamer van de burger. Waarbij ik niet merk dat een collega achter me staat. Ik weet waarom dat hij niet functioneert met die lui op de gemeente. En dan zit hij. Zeg, ik sta niet op de 3,5 uur, moet de venster te kijken en hij nog een fluit hoe het gebeurt. Ten derde. Gisteren is de vastelovend bij ons van start gegaan. Met de carnavalsmis in de Oude Kerk en het inblazen in de Grote Straat. Ook in Venlo is gisteren de vastelovend geopend. In Venlo is het de traditie om de vastelovend te openen in de bekende Zoepkoel. Vrijdagavond laat hebben we ons nog telefoon gehad van uw collega-burger, de heer Scholte, uit Venlo. Hij vroeg zich af wie druk het was geweest op de 50ste Leo Alwieverbal. Ik heb hem toen ooit gedacht dat de straten gevuld worden met gezellige vastelovendvierder. En ik is nu, als machinist, zelf wel met de Zoepkoel Express naar Venlo zou brengen. Dat stelde de burger dus gerust. Even later kreeg ik telefoon. 11 minuten daarna klingelde het weer. De prins van de Jokers, Jacques Paul I. Hij zag het duister in dat ik als stadsprins de Zoepkoel Express zou moeten rijden. En hij toen voorgesteld om naar Valkenberg te komen. Gans verbaasd hebben Bart en ik deze verrassing toen aangenomen. Maar ons wordt gans zoek nou duidelijk waarom. Venlo wordt nu eenmaal te klein voor zo'n groot evenement als die Zoepkoel. Ze zijn daarom gaan uitkijken naar verschillende mogelijkheden om dit te kunnen oplossen. Deze oplossing volgen ze natuurlijk direct in ons Valkenberg, waar de grote logische lobby van de Mazenstraat even nodig is. Daarom
Daarom, beste burger, en vooral ook beste gemeenteraad en wethouders, roepen we u op om na de vasteloving met ons om die tafel te gaan zitten. We willen als jongens en natuurlijk ook met de file de aanzet geven voor een nieuw Valkenbergs evenement op de zaterdag voor carnaval in combinatie met de traditionele inblazen. Maar dan zegt hij ook eens dat ze de oudste carnavalsverenigingen zijn, dat iedereen weet dat veel het zijn, veel hebben we toch gemeen. Kijk maar naar de Maaspoort in Venlo, daar hebben we dadelijk die geulpoort voor. Die cool, die is in het nieuwe centrum weg, maar we beginnen prachtig tijd op het plein. Burger, vernodig goed om daar met ons om die tafel te gaan zitten. Afgesproken. Dus dat kunnen we van de Mini-Friends gewoon weer proberen om het Valkenberg en Bietigheim op de wereldkaart te zetten. De familie Eurlings heeft er natuurlijk al een bijdrage aan weten te leveren. Zo zijn die allemaal erg sportief, zelfs onze burger, squatburgerfan, zoals wie ik. Tweede burger, Valkenberg al op de wereldkaart gezet als wielerstijltje. Ook ze zijn zoon Camille is hun voorgegangen in de sport. Hier hebben we hem toch allemaal al gezien in Sochi. Ook al hebben we Red Bull Crash Ice de Valkenberg gehad. De Olympische Spelen zijn niet te veel voor ons. Dat Camille ons heeft gevraagd om in de naam van Sportstad de Valkenberg toch het voor de Olympische Spelen te tekenen, worden we daarom als sport, carnavalssociëteit voor meerdere stilen samen met Camille door de zomerspelen in 2016. De bewering in Gouden Plak moet gedeeld van de Valkenbergse hoezolers. Zo wordt Valkenberg toch op de wereldkaart gezet. En kent de Olympische cyclocross op een andere plaats worden. We kennen veer als wereldsportstad gewoon ons bokkenmerk houden. Maar het wordt voor toch niet vergeten, Valkenbergse tradities in die hand. Ja, lief nu. We zijn aangekomen bij het laatste punt van onze bespreking hier met u op deze sleuteluurvraag. De 11 punten hebben we juist allemaal met u mogen doornemen. En natuurlijk hopen we dat voor u hier een klein beetje hebben kunnen amuseren. En dat voor u de komende dagen nog veel mag tegenkomen op alle plaatsen waar de vastelovend wordt gevierd. Als afsluiting willen we u nog één verhaal metgeven. Want in Valkenberg zeggen ze namelijk ganz veel. Ze zijn op Facebook verschillende sites geopend, waarin Valkenbergse begrippen en termen zijn ontwikkeld. Als voorbeeld, ze zeggen, ik heb gewerkt, de aanzichtkaart, geruis op Valkenberg en natuurlijk de meest populaire op dit moment, we zijn een echte Valkenberger S. Weer zijn van mening dat die maar één echt antwoord op mogelijk is, leef u. De beste een echte Valkenberger S, de ene keer prins en minister is geweest.